Voor Ik ben benijd zie ik het panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? Lydia is in het dijstig leven fotografe. Sjen werd ze het hinnemaai. En student tandheelkunde Jorn Bennett in Greens. Maar is graag voor u terug Friesland op zoek naar cultuur. Ik sta hier bij het Tjerkje van Terborn. Daar vind je naast een klassiek muziekplak. En ja, ik hou wel van klassieke muziek, maar ik ben nog nooit bij een concert geweest. Hoi, Jorn. Hoi, Arnoud. Graag gedaan. Ja, wat doen we hier eigenlijk? Nou, we zijn hier bij Noodstroom. Dat is een nieuw Fries collectief van allemaal Friese muzici. En die zijn allemaal samen nou verbonden in een ensemble. Die als het ware als een soort ambassadeurs de mooiste muziek in de provincie brengen. Dus overal in kleine kerkjes of grote zalen of laten zien. Dit vinden wij mooie muziek en dat willen we aan het Friese publiek laten horen. Vandaag doen we de Gran Partita van Mozart. En dat is eigenlijk een heel bijzonder stuk, want het is een serenade. Als je iemand een cadeau geeft, dan gaf je elkaar vroeger een muziekstukje cadeau. En je hield van iemand of je wou hem dank betuigen. En dit is een beetje een vreemde serenade, want hij duurt wel 50 minuten. Maar het is niet alleen de lengte die zo groot is. Normaal een serenade doe je met 6 mensen of 8 mensen. Maar dit is met 13 muzikanten. Van oudsher, zeg maar in de tijd van Bach, wordt de muziek opgebouwd vanuit de basstem. En je ziet dus bij ons dat je niet alleen blazers hebt, maar omdat dat ensemble zo groot is, zit er zelfs een contrabas onder. Maar eigenlijk zit er een soort sopraan, een soort diva in het ensemble. En dat is de hobo. Ja, merk je al dat het slacht dan, dat onderman krijgen van de muziek? Of? Je ziet dus dat we ander publiek krijgen al dan die standaard naar een concert gaan. En natuurlijk die mensen komen ook, maar ja, de concerten zijn ook korter. Vaak concerten op de middag, altijd een thema eraan vast. Dus we zijn echt aan het zoeken met z'n allen een soort proeftuin van ja, wat kunnen we allemaal met muziek doen. En klassieke muziek in de breedste zin van het woord. Het volgende deeltje uit de Gran Partita is ook een romans. En als het begint denkt u van, oh, dat is wel echte liefde. En in één keer gaat de muziek een hele andere kant op. Ja, en dan is het niet echt een romance geworden, want het draait eigenlijk op niks uit. Ja, het is echt heel mooi. Grappig om te zien dat het eigenlijk maar zo'n liedse groep mensen eigenlijk zo'n volledig concertdelzetting is. Dat ik hier het net verwacht. En dat het eigenlijk op een gegeven moment had een soort wals waar. Ja, mooi hè? Dat vind ik heel grappig, ja. Ja, dat vind ik ook het leukste. Dat je op een gegeven moment dat ze als het ware gaan spelen en dat je niks meer hoeft te doen. En dat voelen we allebei wel. Ik ga hier een hele leuke midihand. Het is een prachtig stuk, hartstikke goed spelen en een bijzondere locatie. Noodstroom is echt wel een leuk initiatief en ik denk dat ik het vaker in de game.
Ik ben hier in Cornium bij Martena Staten. Ik had geen idee wat te dwangen. Ik moest mijn camera meenemen, dus ik ben heel benieuwd. Goedemorgen. Goedemorgen. Lydia, Ietse Kooistra. wat kan ik je dwangen, Joert? Ja, nou, we zijn hier in Martena Staten. Ja? En dat is een heel verneemd plak. Net alleen om dit mooie huisje, of mooie huis, maar vooral om de stezenplanten. En het lijkt mij wel aardig daar om een kuiertje door de tuin te maken, zodat we een idee krijgt wat we hier al zien kennen. Zo, ik neem dus dat wij hier in de stezenplantentuin binnen. Ja? En dan kun je natuurlijk afvragen, wat is een steens? Wat planten binnen, dat is wel weten, denk ik. Ja, maar ik zou net weten wat het een steens, dat is eigenlijk het oude woord van steenenhuis. Dus de eelje van Friesland, die hingen dan grote huizen en die waren van steen. En dan dacht het dus blikken dat er dus op plakken met steens en steen had, dat er aparte planten voorkomen. Hoe komen die planten hier, hè? Ja, van de ploeg, dat is de grote steensplantenkenner. Zien jullie is hij verstaan. Ja. Had eigenlijk ontdutsen dat het eigenlijk gewoon tuinplanten binnen. En binnen dit hier nou allereerst steensenplanten of zit er echt wel over? Nee, dit ben geen steensplanten. Je zit er nog, maar je bent maar een peer, dit we nog joggen. De gielanemoon en de holwartel. Ja? En die oren, dat zijn planten die ik boeten dit gebied voorkomen. Ik wil er even een mooie foto van mij van. Ja, nou doe dat. Hoe dichtbij kan het komen? Nou, ik ga hem aardig dichtbij. Dit is echt een hele speciale gevulde bosanemoon die zelf misschien, maar hier het van de ploeg aan jongen dat het helemaal geen wilde planten binnen. Want dit is een plant die het veld is, er zitten al lietse bladjes middenin. En dat kan alleen maar door kweken gebeuren. Oké. Dat komt net in de wilde natuur voor. Dus en daar doe het van de ploeg toch van hey, Dat is dit, toch een oor. dit is ja. En zo het er eigenlijk ontdutsen dat het eigenlijk gewoon tuinplanten binnen. Bij een bruidspaar kom ik hier wel eens om foto's te maken in de tuin. Maar ik ga nog nooit zo naar die plantjes doen op die manier. Dus er is een heel prettig over te vertellen en dat vind ik ook wel heel leuk om te weten eigenlijk. Zo, hier hast dus het Haarlemmer klokkenspel. Die ben nog Ja, die witte hartstikke kopjes die komen er Ja. allemaal aan. En als ze dan uitbloeien, dan krijg je eigenlijk dit. Zo komen ze eruit te zien. Prachtig. En dat, als ze dan bloeien, dan is dat om deze bjemmen. Oh man, dat is een prachtig gezicht. Ja. En die bjemmen die we eigenlijk droegen door dit Haarlemmer klokkenspel. Heel mooi. Ja. Zo, hier hebben ze nou een hele grote tulpen staan. Ja. Ik denk dat dat wat te krijgen had, maar het feit dat hier de groen toch wat iepener is. Ja, nou dat dan. kan helpen. Er vallen bladen van de groen en wordt de groen wat losser. Want dat is een van de wichtige dingen van stedenplanten. Die moeten wat rullen groen hebben. En daar heb ik wat van gevonden in een boek van een tuinman uit Idaat. En maar zie wat die al eerst zei. Er wordt op Friesema staten onder oren onvierd in de tuin. Schil van de zeedijken bij Koehal. Vrachten grauwe turf tot de riolen in het voorhof met een vracht turfmat. Vrachten woudaarde. En paardendonk van de gortmaker te grauw. Dat wordt alle jaar in die tuin invierd. En dat wordt door de groen helpen, terwijl die groen lekker los wordt. Oors dan, als je niks doet, dan verdwijnen ze. Ja, precies. Dit is een kaartje van waar er al je steeds in de status west had. Die ben er net al jaar mee. Nee, maar er is dus nog een route te volgen. Ja, Die als je op slank is. internet je type in stezenplanten of stezenplantenroute, dan krijg je net alleen nog de routes waar je langs kennen, maar de momenten waarop de planten bloeien. Oké, nou dat is Dus- handig om te En weten. daar zoek ik me vaker eens een keer in, want het is nooit in één keer al je te bezetten. Mooie foto's maken en echt moeite waardig om hier eens een keer door de tuin te rennen.